We zitten helemaal op Klaaskreet, thuis bij meneer Leidsman op zijn voorterras. Meneer Leidsman, wat is uw naam? Ik ben Ferdinand Gerling Leidsman. Oh, Leidsman. En u bent geboren op Klaaskreet? Nee, op Ganzee. Ganzee. Ja. Ganzee. Dat nu onder water ligt. Oké. Oh, en wanneer bent u geboren? 25 oktober 1939 ben ik geboren. 1939. Goed, en als u bent geboren op Ganzee en daar bent u naar school geweest? Daar ben ik naar school geweest tot mijn 14e jaar. 14e jaar. Goed, en hoeveel kinderen had uw moeder en uw vader? Mijn moeder en mijn vader hebben 6 kinderen. 6 kinderen. En u bent de 5e? Ik ben de derde. U bent de 3e. Hoeveel jongens, hoeveel meisjes? 3 jongens, 3 meisjes. 3 jongens, 3 meisjes. Behalve zij, 2 zijn overleden. Dus eigenlijk moesten het 8 zijn. Oh, uw vader was Leidsman. Mijn vader was Jozef Zoon. Oh, uw vader was Jozef Zoon. En uw moeder? Mijn moeder was Leidsman. Oh, en uw moeder was Leidsman. Oh, dus als u herkend was door uw vader, zou u Jozef Zoon heten. Oké. En u zei 13 jaar Ganzee. En daarna bent u? Naar de stad. Oh, dan bent u naar de stad gekomen. Ja. Oké. En dan bent u daar naar school gegaan in de stad? Ik probeerde daar naar de gemeenschool te gaan. Maar toen moest je betalen ervoor om onderwijs te genieten. Ja. Maar dan moet je mensen hebben die voor je moeten betalen. Oké. Wie heeft dat voor u betaald dat u door kan gaan naar school? Ik kon niet doorgaan naar school. Oké. Wel hebben ze een mogelijkheid voor mij gecreëerd om cursussen te volgen, lessen te volgen. Oké. Maar dat heeft niet lang geduurd. Ja. Ik heb enkele maanden als kwekeling gediend Ja. in de Sarenschool. Oh, Sarenschool. Daarna heb ik oproeping gekregen om cursus dingen van afgebakken, Ja. broekenponden. Ja. Ja. Moet ik een opleiding volgen, speciaal voor de om arbeiders, voor het stuurmerk. Oké. Want Suriname had geen arbeiders. Ja. Het was ongeveer 1957 ongeveer. Oké. Toen die stuurmerk gemaakt moest worden. Ja, toen is Dan begon je daar met werken. met werken. En En men moest arbeiders trainen Ja. van in Suriname, bulldozerdrijver, elektricient, mechanicient. En daarvoor hebben we speciale opleidingen gecreëerd. En hebben jongens van het binnenland genomen om die opleiding te volgen. Oké. En u moest dan dingen bulldozer besturen. Ik heb gekozen voor die bulldozer. Bulldozer. Anderen hebben voor elektricient gekozen, Ja. anderen voor monteurs. Dan was u toen, hoe oud was u toen? Ik was toen 16, 17. Oh, 16. Oh, dan reed u al bulldozer. Ja. Dan, nadat die stuurmerk gemaakt is, dan bent u bij Siral, was het Siral Kone. Ja, heb ik gedaan. Dus ik was de eerste groep die opleiding heeft gevolgd en geslaagd. Ben ik gestuurd naar de Afobakka Ja. en daar ben ik dus gaan werken Ja. bij die dam. Ja, precies. Ben ik gaan werken bij die dam. Oké, maar toen die dam af was. Ja, ik ben niet gebleven totdat die dam af was. Oké. Ik had andere plannen, Ja. maar die heeft me niet gelukt. Vroeger als je buiten Suriname moest gaan, bijvoorbeeld naar Nederland, dan moet je ouders voor je tekenen. Oké. En ik had ontslag genomen voordat ik het te horen kreeg. Ja. En mijn ouders waren niet eens om Suriname te verlaten. Oké. Oh, oké. Dus u wilde naar Nederland gaan. Ja, Maar toen was het vliegtuig en boot. alleen boot. Alleen boot. Dus dan was het hoeveel maanden dan moest u varen dan? Ongeveer 5 tot 6 maanden. 6 maanden. Oké. Maar
je ouders wilden niet dat je naartoe moest gaan. Nee, vooral mijn moeder, want ik had geen vader meer. Ja. En mijn opa, dus toen ik hoorde dat mijn moeder voor mij moet tekenen om het land te verlaten, toen heb ik daar gestuurd. Ja. Omdat ze het niet willen. Mijn moeder, mijn oma, die ooms van moeders kant, Ja. zij zijn het eens dat ik het land moet verlaten. Oké, maar meneer Leidsman, u vertelde me van, u heeft toch moeite gemaakt om toch weg te gaan. Hoe is dat verlopen? Ja, ik had gepoogd om te stowen, toch? Ja, story, ja. Naar Suriname, naar Nederland te gaan, ter boot. Ja. Ik heb maar bij vervoer cementi en dan zijn jaren boten, de Hollandse boten. Toen heb ik dus, ik had vrienden in de omgeving. Maar dat luisteren, maar ik ook stooi aan Holland. Ja. Op die manier wij en dan misref bijna de man. Atau guna bodoh, gusto die bodoh voor Holland. Daar laadbak toch? Ja. Tapi uban de, ada guna laadbak. Di situ apa benar tuh sih, tuh mijok motor na bodoh. Maar die andere twee zijn weggegaan. Oh, dan bent u gebleven, oké. Oh, die twee andere mannen zijn wel Ze weggegaan. zijn weggegaan. Wat heeft u besloten? Was u in de stad? Ik was in de stad. Dan bent u weer gaan werken. Ik had geen uitweg, Ja. moest ik weer gaan werken. En dan waar bent u gaan werken? Ik ben voor Billington gaan werken. Voor Billington. Billington gaan werken. Oké. Ik ben een bulldozerbedrijf. Maar dozendrijver. Maar daar bent u gebleven bij Billington? Ook niet. Ook niet, hoeveel jaar heeft u met Ik heb later bij de overheid gesolliciteerd. Ben ik bij de overheid gaan werken. Op OENG, Ja, ja. afdeling B-keuze. Ja, ja. Daar ben ik gaan werken. Oh, maar wat deed u op B-keuze? Administratie, type werkzaamheden. Oké, administratie. Ja. Ik was eigenlijk voor dozenoperator gegaan. Ja. Maar ik heb dus moeite gemaakt om toch dingen de tijdles te volgen. En dat heeft me gelukt. Ik heb een tijddiploma. Dat heb ik gemaakt door het leefwijze. Ik heb daar gewerkt. Oké, bij de administratie. Ja, administratie. Dan bent u, Zware materieel. ja, meer zwaar materieel. Maar dan bent u ook daar blijven werken? Of in, Ja, ik ben daar blijven werken. ook zoveel jaren? Ik heb lang gewerkt hoor. Ja. En hoe oud was u toen? Nog geen 30 of wat? Nog geen 30. Nog geen 30. Nog geen 30. Ik heb op B-keuze gewerkt. Ja. Na B-keuze. Ja. Na mijn roko. Tot 1980 ongeveer. Ja. Ja, de revolutie komt. Oké, ja. Ben ik naar West-Suriname gaan werken. Ja. Ik heb verlof genomen op B-keuze, want dat is een beetje broeier. Ja. Door Tiroko. Ja, ja. Heb ik buiten bezwaar verlof genomen. Ben ik naar West-Suriname gaan werken. Ja, ja. Maar die moet ik wel West-Suriname. Ben ik weer gekomen, dus buiten bezwaar zeker. Ja, ja. Dan moest ik terugkomen. Ja, voor 6 maanden, een jaar. Ja, een jaar. Ja, u had een jaar Ben ik genomen. teruggekomen. Toen ik kom terug. Nou, ik ben mijn grandma bezig een jaar klaas kreeg. Ik heb over plaatsing gepraat, ik heb overwas gegeven. Ben ik hier op kantoor komen werken als vervangende BO. Van de BO. Oké. Met de bestuursdienst. Oké, dat zodoende bent u dan hier gebleven op Klaaskreek. Op Klaas kreeg. En wat ik Klaas kreeg, naar die politie ding. Ja, dat was Toen ben ik resortleider geworden van dat ding. bestuursopzichter. Ja. Ja, districtscommissariaat bestuur. Bestuur. Ja. Ik moest er onder de BO eigenlijk werken. Toen hebben ze me gevraagd, omdat die BO met pensioen moest gaan. Toen heb ik geweigerd BO te worden. Heb ik gezegd, meneer, zoeken jullie iemand anders, ik had andere plannen. Maar toen een revolutie komt,
hebben ze mij genomen. Ik ben naar Belize. Ik ben aan Belize toch? Ja. Amigo, na vergadering naar Belize, naar Sivas. Ja. Zodat ik sabi order voor. Oké. Als we begonnen relatie met revolutie. Maka revolutie di ko zodanig dabi nilagyalik commissie voor revolutie wat je kan hebben. U was nog niet, u was nog niet gaan werken bij Defensie? Of was u al bij Defensie? Nee. Nee, dus u was gewoon Ik was hier op plaats. Ja, was ook hier op plaats. Ja, maar toen heb je dus het Binnenlandse oorlog, hè? Ja. En omdat de babes op dat niet bij de nieuwe positie voor de regering, resortleider bijvoorbeeld, Ja. de jongeman, dat heb ik gebroken niet. Oké. Toen heb ik overplaatsing gekregen, omdat ik niet aan de man bevrijd dat ik me blokkeerde. Heb ik overplaatsing gevraagd naar Paramaribo. Oké, en Paramaribo, dan bent u waar dan? En Paramaribo heb ik dus naar Defensie gaan werken. Voor Defensie, Defensie oké. gaan werken. Oh, dus dat wou je klaarski, dan ben je naar Paramaribo gegaan. Oké. Omdat de man bent dat je bevrijd toch? Dat Ja. de man bos de man bijna de bronje is naar klas. Oh, maar toen u bent naar de stad gegaan met uw vrouw en kinderen? Kinderen, ja. Met uw vrouw en kinderen, of zo was dat juist gewoon een... Ja. Oké. U bent bij Defensie gaan werken. Ja. En als wat was u bij Defensie? Burgerpersoneel. Oh, burgerpersoneel. Burgerpersoneel. Oké. En Later ben ik voor de CID gaan werken. de Centrale Inrichting en Veiligheidsdienst. Oké. U heeft gewerkt voor de CIVD. We gaan niet alles kunnen zeggen. Nee. Niet alles kunnen zeggen, maar toen was u... dat was in 1986. 86. Dan werkte u in de stad. Ja, daar heb ik gewerkt met mijn pensioen. Oké. Maar we gaan niet in details gaan Nee. van uw werk en wat te weten. Maar zoals men het zei van, in die periode zei men van, dus de inlichtingendienst van meneer Bouters was het beste. Ja. Dus u heeft veel meegemaakt, als ik zo mag zeggen. Heel veel meegemaakt. Maar net wat u zegt. Ja, we gaan niet kunnen alles zo zeggen. Alles Ja. En daar heeft u gewerkt, en hoeveel jaren? 10 jaar. 10 jaar. 10 jaar en daarna bent u teruggekomen naar Klaaskreek. Ja. Ja. Na mijn pensioen ben ik weer in Klaaskreek komen wonen. Ja. Na mijn pensioen ben ik weer in Klaaskreek komen wonen. Oké, maar we gaan even praten, we gaan niet te diep gaan, CIVD gaan te diep gaan. Want eigenlijk is wij praten met de mensen zodat je iets langer kunnen weten wat de iets ouder hebben meegemaakt ten aanzien van diensten. U heeft gewerkt bij Defensie, dus u bent verschillende plaatsen gegaan om inlichtingen te gaan winnen. Misschien wilt u ons iets vertellen waarvan u zegt van dit is niet belangrijk, maar toch zodat de mensen weten. Iets waarop ze zeggen van ja, waar u misschien inlichtingen bent gaan halen. En u vertelde iets van Bruinziel, no? Ja. Inlichtingendienst heeft veel consequenties. Ja. Ach, gaan we die dingen voorlopig laten. Hoor. Ja. Omdat je bepaalde dingen eigenlijk niet Ja. dat alles aan. Precies. Voor het van je leer je naar inlichtingendienst aan denken. Maar het is een boemerang. Ja. Je ziet Je veel. discipline, je ziet veel, je Maar je mag maakt niet alles zeggen. ervaringen, je weet wie is. Je probeert dingen op de juiste manier
voor chartlessen op een juiste manier. Ja. Dus dat je leert naar inlichting. Ja. Dat is heel goed. Maar inlichting die is al gevallen, Sanfeer, Sanfeer, Taxuma. Ja. Dus ik wil niet verder uitweiden Ja. op een situatie dat. Precies. Maar goed, dan komen we terug. Daar bent u gekomen. Klaaskriek. Ja. Oké, maar dat was naar uw pensioen. Na mijn Pensioen. Maar meestal zegt men net zoals een Klaaskriek is, dan heb je een kapitein, je hebt een Basha's. Ja. Ja. Maar je heeft nooit in de functies gediend voor die van Basha of kapitein. Klaaskriek. Nee, mijn broertje wel. Ja. Die is nu overleden, zeker Forsyth. Ja. Ik denk dat ik al, omdat ik in de stad, dus meer in de stad gewoond heb, Ja. ben ik niet gekozen als, hebben ze me niet als kapitein. Hebben ze mijn broertje Ja. kapitein laten worden. Want eigenlijk moest ik het worden. Maar dat kan je niet meer. Ah, nee. Oh, dus eigenlijk dan zegt men van uw deel is voorbij. Toen u moest worden, bent u niet geworden, dus dan oké. Ja. Maar wanneer men praat, niet, dan zegt men van de mensen die kapitein worden in een Paseno, maar Masei niet. Heb je het goed? Ja, in het binnenland is het zo dat we naar mijn familie, ik kapitein moet voor in mijn familie, ik kapitein ik moet voor Amma beren. Oké. Soms, ik kan dat wel. De sukusma in Amma beren, dat de teki make it king. Ik kan finisma na Amma beren, dat de teki make it king, dat de die agency. Maar het is een leen goed, hè. Ja. Je leni asma, de make it king, de o abis, juist is maar van Amma beren, dat we dragen over. Maar dat ding is voor het leven, hè. Ja. Dus als we nog demoro, dan als we gaan overgaan trouwen. Zo is het bij ons. Oké, maar dan is uw broer is kapitein geworden. Mijn broer is kapitein. En Mijn broertje. uw broertje, wanneer is hij overleden? En wie is nu kapitein van een Klaaskriek? Van de Klaas kreeg. Je hebt een iemand bere sang. Heb je een aantal zielen. Ja. En ik aanspraak op kapitein. Oké. Dus aberef me, amma beref me, Ja. dan het hoor me tak no. Ja. Die ab kinderen dat niet, no de kap de hebben ze iemand anders benoemd. Oké. En ik kan verklaren dat wie, je hebt de beren naam naar klas gekregen. En overal in was maar naar beren. Familienaam, als aan elkaar familienaam toch? Ja. Je kan gebruiken voor die richting naar traditie. Ja. Maar beren, neem beren, ja, die ingi beren, dominegre, wananegre, waman. De actie dat is mayo, dat mina zoals maar, dat zomaar kapte, zomaar beren. En mij, na a beren niet, want dan ook voor mij voeren, na ingi beren. Ja. En a kapte van ingi beren, na misakje, voor beren, leen, na misakje. En aso ade na alla beren. Oké, maar nu we hebben het over Klaaskriek. Maar u vertelde me van een Klaaskriek bestond er niet. Nee, graag. Want u had het over Gansee. Gansee. Dus u bent op Gansee geboren. Geboren en daar een jaar opgebracht. Ja, maar doordat die stuwmeer daar is gekomen, Ja, zijn we verhuisd. naar daar is Klaaskriek ontstaan. Ja. Oké. Dus die mensen zijn getransfereerd naar hier toe. Ja. Maar
Oh, maar u heeft die vader wel gekend? Nee. Ik was ongeveer 3 jaar toen ik padde. En isabi vroeger, no, ik was hier op 2 jaar. Je zat alles aan die bijna. Maar nu, toen, voor jaar die toch in de matak. 5 jaar die toch in de matak. Ja. Dus dat na change sa ko na kontak. Wat je voor 2 jaar da ay sapsani moro leki wat je voor 4 jaar di fosi. Ja, dat is zo, ja. Dat is symptomen dat weet je nog dat kontak. Ja. Dus midden abi ongeveer 3 jaar. Midden we sabi. Ja. U zei van, u bent daar naar school gegaan, de 13 jaar dansen en daarna moesten de mensen verhuizen. Ja. En verhuizen hier naartoe. Maar de familienamen van, dus u zei uw vader was Jozef Zoon. Jozef Zoon. En mijn moeder Leidsman. Ja, en moeder Leidsman. Ja. Maar misschien gewoon een beetje te ver. Uw vaders vader. Kijk u zijn naam? De vader van mijn vader. Zo. De vader van mijn vader. Dan gaan we echt ver. Is Abai Saningen. En die Abai Saningen komen van Nieuw Lombe, Jou en capaciteit. Lombe, Jou capaciteit. Dus mijn vaders, de vader, grootvader toch? Komt van Nieuw Lombe. Abai Saningen. Maar oké, dat zijn dus de Saramakaners. Dat zijn Saramakaners. Oké. En dan heeft het Nieuwlambie Glaaskreeg. Ja. Maar als we zouden praten over een dus kijk, meestal bij families, dan hoor je, als je een bepaalde naam hoort, dan is dat je na familie. Toch? Dus zo weet dan dat u gezegd heeft van wanneer we horen Jozef Zoon, dan weten we van hoort thuis bij de familie Leidsman. Misschien kent u nog een paar namen, dat als je de namen hoort dan, wordt dat nee naar familie eraf. Meneer, daarom, met dat na visitatie, if je let naar de familienaam, dan je ko in de war. Oké. Want ik kom van de Ingibere, hè. Dan heb je Strijder. Je hebt Jozef Zoon. Je hebt Aditi. Je hebt Pamari. Je hebt zoveel. Strijder. Dus dat zijn familienamen. Is nog geen stamnaam. Nou, familienaam. Maar mijn stamnaam, zomaar naar jou, mina Ingibere. Ik begrijp u. Want bijna precies overal heb je nu die verschil in namen. Omdat dan plotseling kan je gaan horen van, je hoort een heel andere naam, maar de persoon hoort wel thuis bij de familie. Ja toch? Ja. Kijk, mijn zuster, en een kleinzoon van mijn zuster, heet Pot. Dat is dan die grandkind toch? Heet Pot. Mijn kleindochter heet Faith Fortune. Ja. Je komt nooit uit. Maar wie is Fortune Bere? Zij is van de Ingibere. En ook dat kind, als ze later een kind heeft gekregen, behoort dat kind van de Ingibere. Het is één lijn.
Dus dat brengt de situatie zo een beetje volgens mij in de war. Die naamgeving. Dan komen we, dus als we over de ingeberen, want wanneer we praten, meestal men zegt wanneer men van die grondrechten en die, want niet ieder, zoals we het hebben op een, dan gaan we even, zoals we het hebben op een para, niet ieder, soms hoor je de naam, maar de persoon heeft geen recht. Ja. Dus eigenlijk moeten we daar naartoe gaan. Je hoort de naam, voorbeeld van de persoon is, de persoon is leidsman, maar niet elke leidsman komt van bijvoorbeeld van klaarschip of vakantie. Heb ik het goed? Ja, het is, ja, dat kan. Kijk. Ik heet Ferdinand Gerling. Leidsman. Zo. Die naam heb ik van mij, nee, Gerling heb ik meegekregen van mijn ouders. Hoe komt het? Die mensen zijn op Ganzi, ze wonen daar. Ze hebben daar een school, kerk. Toen mama kon dat, hè. Dat, als er meer is, dan meer. Toen had ik niet paf met die meester Gerling. Dat hij paf niet had. Aboisa am mafiokizi. Indianen. Maar we wisten niet dat Gerling familienaam was. Huh? Dus toen als we niet konden aan de Gerling. Je begrijpt? Want Gerling is een familienaam. Ja. Dus bijvoorbeeld meneer, if I ga klas krijgen, dan was mijn loopbaan nephew. Dat is one keer. Dan aan die hoor verband moro, of praxeer moro tak wel, na familienaam view. Hij take een nephew, dat je actie. Zo is alles in de war geschopt. Nou, grondtapo. Ja. Je had een tijd, aan Brokopono, je bent kakoteki anesaiwani. Je nog bij erkensma. Je neemt ane. Mijn moeder heeft voor haar vader gekozen, leidsman. Zie je? Maar mijn moeder kon andere naam dragen. Maar kies voor een pa. En bakadati erkenning komt, dus omdat ik nog erken, kon ik mijn moeder en mijn vader niet volgen. Maar ik mijn man. Maar toen ik erken, dat wordt je jongens zo. Ik ben niet erkend. Dus dat zijn die dingen. Voorlezen we vergiet ding. Mana dembe uroko so tranga mek tidede ya so wan bigi uroko pe if ministerie a instantie die wala mala sabi. Lothar Biervliet en Gerlinda Leidsman voeren de gepensioneerde Urokomang terug naar de actieve dienstjaren. Elke maandagavond 7:30 via Radio SRS Suriname 96.3 FM en www.radiosrs.sr. Wantaki nanga ouro Urokomang nanga uma fusranang.